Murk 540 is gefokt door mevrouw van Kempen uit Rijkenvoort en werd in 2020 geboren met de naam meneer M. van der Sprong. Murk 540 is een zoon van Teun 505 uit een kroon AA-merrie van Lodewijk 431. Hij heeft een verwantschap van 18%, komt uit stam 115 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Hij is afkomstig uit de eerste lichting nakomelingen van Teun 505. Murk 540 heeft voldoende rasuitstraling. Hij heeft een zeer edel hoofd en voldoende behang, maar zou iets meer nek- en halslengte mogen hebben. Het is een luxe, fijngebouwde hengst met een jeugdige uitstraling en een iets neerwaartse romprichting. De hengst heeft een sterke bovenlijn met brede lendenen en een correct liggend kruis. Hij heeft fijn en droog beenwerk en zijn voorbenen zijn correct gesteld, zijn achterbenen zijn licht sabelbenig. Murk 540 heeft als 3-jarige het centraal onderzoek doorlopen. Het is een mensgericht en braaf paard op stal, maar wel opvallend sensibel. Hij houdt van structuur en gewoontes. Onder het zadel toont hij veel inzet en heeft hij een goede instelling. Hij beweegt opvallend lichtvoetig en kan daarbij goed schakelen. De hengst heeft een sterk en actief achterbeen en laat een mooi ruim voorbeengebruik zien, maar zou in alle gangen iets meer souplesse mogen tonen. Murk 540 heeft veel aanleg als tuigpaard en voldoende aanleg als menpaard. Hij loopt met een ruim weggezet voorbeen en zeer goede buiging in het achterbeen, maar heeft soms nog wat moeite met de gedragenheid. Murk 540 kan worden ingezet om lichtvoetigheid en luxe toe te voegen. De hengst kan het beste gebruikt worden op merries met veel front. Hij kan ook bijdragen aan inzet en bewerkbaarheid.